in zijn leven, dan wil ze niet vergeven. Wie dat is egaal. Voor die aan kankerlieën, kom we dus samen strieën. Dat is toch gans normaal. We willen heen beloven, we fietsen straks naar boven, voor het goede doel. Dit is wat we ook melden, we zoeken sponsorgelden. Ja, lees een heleboel. Kennenberg de Hoer, we fietsen op de top. Van Alduwes, wandelstoel, dat ligt op bovenop. Dus geef nooit op, dat is een miseles. We gaan een mooi, en dat doen we wel een keer of 6. De wet die van tevoren, waar het gaat gebeuren, dat is niet bekend. Garanties voor een leven, die zien er niet te geven. Er zijn denkwaarders bent. Dat is de weg naar boven, want wie wil het beloven? We fietsen geld bij jij. Kwaliteit van leven, dan mag je dus vergeven. Dat duidt toch iedereen. Kennenberg de Hoer, we fietsen op de top. Van Alduwes, wandelstoel, dat ligt op bovenop. Dus geef nooit op, dat is een miseles. We gaan een mooi, en dat doen we wel een keer of 6. Wat doet ze het liedje zingen, het Zedenberg bedwingen, born for life op. Om dat toch te waarderen en guld te gaan doneren, dat is het beste toch. Kennenberg de Hoer, we fietsen op de top.